Goedemiddag, Christophe Kozijns. Ik ben de organisator van de Belgian Boat Show Float, die door Conceptum Exhibitions die dit weekend in Breskes doorgaat. Waar je heel wat moois kan zien, pracht en praal van boten, kleine, grote, kopen, huren enzovoort. En waarom staan jullie in Breskens? Wel, heel eenvoudig. Breskes voor ons is natuurlijk op de snijlijn, zoals u weet, tussen België en Nederland. Dus wij proberen zowel de bezoeker, de Belgische als de Nederlandse bezoeker toch naar hier te brengen om al dat moois of activiteiten te doen. Maar tegelijk ook de standhouders natuurlijk, zowel Belgisch als Nederlanders. Dus eigenlijk er een Benelux evenement van te maken in een omgeving die heel mooi is. Met een masterplan die echt tot grote ontwikkelingen leidt naar de toekomst toe. Vandaar dat we in Breskes staan. Ja, Free Ranger Canoe bouwt houten kano's en peddels voor toegewijde kanovaarders en mensen die houden van authentieke objecten. We zijn begonnen als een vader- en zoon ondernemingje, waarbij mijn zoon graag met mij, ik was toen een zeer fervente kajakvaarder, samen wou gaan peddelen. En dat konden we volgens mij het best doen in een mooie houten kano. En die hebben we dan samen gebouwd. En nadat we die kano gebouwd hadden, dat was zo goed gelukt, kwamen er vrienden en die vroegen: kun je dat voor mij ook? En dat deden we dan ook. En op de duur waren we kano's aan het bouwen voor wildvreemden. En toen vonden we tijd om er echt een zaak van te maken. En sinds een jaar of 3 bouwen we kano's in opdracht, maar doen we dat ook samen met de potentiële eigenaar die dan bij ons in het atelier workshops kan komen volgen. En dat doen we met mensen van alle leeftijden, jong tot oud. Op dit moment is onze jongste kanobouwer 11 of 10 en onze oudste bijna 70. We bouwen eigenlijk op 2 verschillende manieren. Dus je hebt de traditionele houtstrip-constructiemethode, waarbij smalle latjes cederhout op een vorm worden gelijmd, die nadien wordt geschuurd. De vormen worden eruit gehaald. En dan wordt de boot binnen en buiten bekleed met glasweefsel en epoxy. Dat is wat mij betreft de meest edele bouwmethode en je krijgt prachtige houten boten. Daarnaast bouwen we ook kano's in de stitch and glue methode. Dat is met triplex, met plaatmateriaal, dat aan elkaar genaaid wordt en dan gelijmd. Dat is een methode die we onder andere al gedaan hebben met 2 zusjes, een 10-jarig en een 11-jarig meisje. En die hebben hun kano in ons atelier helemaal zelf gebouwd. Werkelijk prachtig om te zien. Dus onze houten peddels die zien er natuurlijk prachtig uit. En je zou kunnen denken, ja, dat is heel decoratief. Maar het is natuurlijk niet voor niks dat er verschillende soorten hout naast elkaar zitten. Hè. Zo gebruiken we aan de buitenkant van het blad altijd hardhout. En aan de binnenkant gaat er altijd zacht en licht hout gebruikt worden. En waarom doen we dat? Om het gewicht van de peddel in de totaliteit te verlagen. Want hoe lichter de peddel, hoe aangenamer het peddelen is. Licht hout van binnen en hard hout van buiten. Het hardhout beschermt de peddel tegen rotsen of stenen. Het lichte hout zorgt ervoor dat de peddel licht is. Met Knokkenboot doen we allerlei uitstapjes met deze rups vanuit de Zeebrugge, Kazan. We gaan naar de zeehonden kijken onder andere. We hebben ook de wavekartjes. En op verzoek kunnen er ook andere uitstapjes geregeld worden. We gaan naar de Oosterschelde bijvoorbeeld, naar de stormbloedkering kijken. Neeltje Jans. Op de havens van Nieuwpoort, Calais. Naar het Windmolenpark kunnen we gaan kijken. Zeg auto, wat duurt met de triksen? Wat duurt met de triksen? Als we naar de zeehonden gaan kijken, dan geven we ook een woordje uitleg over de zeehonden en de zeezoogdieren. Ik ben zelf marine bioloog eigenlijk en ik heb ook een diploma van de zeezoogdieren.
Maar dit is pas de tweede editie, maar we hebben toch grote ambities om dat eigenlijk te gaan uitbouwen, ook naar aantal boten toe. Nu liggen er ja, bijna een 100-tal, maar naar de toekomst toe zouden we dat misschien wel willen verdubbelen. Dus ja, ook de ontwikkeling van deze jachthaven en de uitbreiding ernaartoe, naar toekomstgericht, zal maken dat er hier nog toekomst ligt voor ons.